Ik ben hier weer met een video en ditmaal een video die ik niet zo vaak heb gedaan. Ik denk eigenlijk haast nooit. Maar ik zat van de week te denken aan het feit van, ik kan het best wel eens doen, omdat ik denk dat jullie hier ook veel aan hebben. Het gaat namelijk over een algemene reading. Iets wat ik zelf nooit zo vaak heb gedaan, maar waar mijn interesse ook maar begint te komen, laat ik het zo zeggen. Dus de algemene reading, die ga ik in deze video behandelen. En dan heb je ook nog de toekomstreading, die ga ik de volgende keer behandelen in een andere video. Voor de algemene reading heb ik kaart uitgezocht van tevoren, decks heb ik uitgezocht, 5 soorten decks. Het is maar net van hoe jouw gevoel is, wat jij het fijnste vindt. En voor de toekomst heb ik ook 5 decks uitgezocht, in die zin dat ik de Lenormand daar ook bij doe. Dus dat zijn er ook 5 decks in totaal. Ja, de bloem heb ik gekregen van mijn mannetje. Een soort wetenschapsboeket. En ik ben gewoon weer aan de beterende hand, dus dat is helemaal goed. En ja, waarom een algemene reading? Nou ja, goed, heel veel mensen willen een algemene reading. Dus ben jij iemand die kaarten legt en ben jij iemand die kaarten legt voor anderen en zeker ook voor klanten, dan zou je vast heel veel aan deze video hebben. Want er zijn namelijk best wel veel klanten die algemene readingen willen hebben of toekomstreadingen. Nou ben ik zelf niet zo'n fan van de toekomstreadingen, maar goed, je krijgt ze wel. Dus daar ga ik mezelf ook in verdiepen. Nou, de algemene readingen. Het ligt natuurlijk aan hoeveel kaarten decks jij hebt. Ik heb er nu onderhand, dacht ik, zo'n 33. Dus daar kan ik wel het een en ander uit vissen als ik denk, ja, ik wil de kaarten uitleggen. Nou, je neemt natuurlijk iemand in gedachten. Of je legt de kaarten voor jezelf. Of de kaarten voor een vriendin of voor een vriend, familie. Maar het kan ook zijn dat je het voor een klant legt. Dus die naam die leg je natuurlijk in gedachten. Misschien heb je een geboortedatum nodig. Zelf heb ik dat niet nodig, maar het kan zijn jij wel. Nou, in ieder geval, dat zijn de dingen die je natuurlijk doet. Dat je de goede energie te pakken hebt, waar het over gaat. En dan is het zo. Ja, ik heb dus de Gilded Reverie, de Expanded Edition erbij gepakt. Ik heb ook, en dat verbaasde me, maar ik heb hem wel, je vorige levens erbij gepakt. Je moet gewoon altijd met intuïtie de kaarten, decks pakken die je op dat moment nodig hebt. Nou, deze dus. En ik heb ook het wijsheid van het orakel gepakt, intuïtief, deze. En boodschappen van het dierenorakel. Ik begrijp nooit waarom er staat de dierenorakel, want het is het dierenorakel. Daar raak ik ook altijd een beetje mee in de war. Maar goed, het is een hele mooie kaartendek van Colette Bellemeade. En de geheime sleutels, die heb ik er ook bij gepakt. Dus dit gaat om een algemene reading. Algemene reading, eigenlijk zoals ik er van de week over nadacht, bedacht ik me, een algemene reading is eigenlijk een soort van spirituele reading. Want je legt de kaarten die op dat moment gelden, die op dat moment in het hier en nu gelden, waar je aan kan werken, wat allemaal goed gaat of wat je levensles is, wat je pad is. Toen dacht ik, ja, dat is eigenlijk best wel een spirituele reading. Ik zie er niet zoveel verschil in. Laat ik het zo zeggen. Nou, dan ga je dus eerst bekijken welke kaart spreek je het meeste aan waarvan je denkt, ja, dat heb ik als eerste nodig, dat wil ik als eerste gaan leggen. Dus welk deck. Dus je legt ze allemaal bij elkaar zo. Hier, een stuk of 5 of wat jij wil. En dan ga je bedenken, nou, waar gaat je oog heen? Nou, geheime sleutels. Die ga je dus als eerste trekken, de geheime sleutels. En eigenlijk gewoon hoofd leegmaken, blanco, nergens aan denken. En gewoon gaan readen. Ja, de ene doet het met kaarten schudden en dan valt ineens een kaart uit. Of je doet het met stapeltjes maken. Dat maakt allemaal niet uit. Het zijn hele grote kaarten, je ziet het. Dus wat ik doe is, ik
Ik hou ze even beet, zodat die energie goed erin komt. Dan leg ik ze neer. Dan leg ik ze neer. Je kan ze ook nog even schudden, zodat de energie van de vorige vraag eruit is. Dat kan je doen, wat je wil. Nou, dan ga je kaart pakken. Het gaat dus om het gaat dus om een algemene reading. Zekerheid. Een hele lap tekst hier. Geschenk betrouwbaar. Ontspan je en jaag na waar je hart naar verlangt. Wees creatief. Pak waar je mee bezig bent rustig aan en zorg ervoor dat je meer duidelijkheid krijgt over de situatie. Forceer niets, maar probeer anders te denken en de dingen opnieuw te bekijken. Gebruik je verstand, sta open voor nieuwe ideeën en ervaringen en luister naar de welgemene raad van anderen. Je kan er veel van leren. Er komt een periode aan van verbondenheid met het leven. Een periode van rust waarin je alle opgedane ervaringen kan verwerken. Geef jezelf daarvoor voldoende tijd, zodat je daarna de juiste beslissingen kan nemen en je doelen op eigen ritme kan bereiken. Dat gaat dus om het nu en het gaat dus ook om, in feite gaat het natuurlijk ook om de nabije toekomst. Een hele mooie kaart. Nou, dan heb je nog 4 decks over en dan ga je dus weer kijken van waar gaat mijn blik naartoe. Dus welke van deze kaartendecks gaat mijn blik heen om nog een kaart te trekken voor de klant of wat dan ook. Nou, kaartendek van Colette Baron-Reid. Ook super mooi. Er zit een hele mooie handleiding bij. Die kan je natuurlijk ook altijd raadplegen. En er zijn ook weer super veel mooie kaarten. Het gaat dus over het dierenrijk. En ja, wat ik alweer zeg, even in je hand houden. Even je gedachten helemaal leegmaken. En dan ga je ze allemaal uitspreiden. Tenminste, dat doe ik altijd. Als het heel veel kaarten zijn die ook vrij groot zijn, zodat ik ze niet kan schudden. En daar ga ik even op concentreren. Dus dan trek je een kaartje. En dan trek je de koe. Nou, dan gaan we even kijken. Want kijk, ik zal hem even laten zien. Hij is super mooi. Zie je? De koe. Hij is super mooi. Dus dan trek je de koe. Kaart 27. Nou, dat is best wel een dik boekje. Ik ga natuurlijk niet alles voorlezen. Alleen een beetje de kernwoorden eruit halen. Nou, vandaag sta je op een mooi punt in je leven. Want je behoeften worden moeiteloos en op zoveel manieren vervuld. De koe vraagt je om goed op te letten, want dit is de perfecte tijd om je te focussen op de keuzes, acties en het gedrag waarvan je weet dat ze je ziel voeden en een gevoel van tevredenheid in je hart geven. Het zal je blijdschap en liefde brengen waar je nog lang op kunt teren. Deze kaart vraagt je om aandacht te schenken aan hoe je je geest, lichaam en ziel voedt. Want je wankelt nu als een pasgeboren kalf dat onvast op zijn benen staat. Spirit van de koe wil dat je weet dat het universum het beste met je voor heeft. Dat je wel je eigen steentje moet bijdragen om mee te doen en je welzijn te voeden. Neem deze boodschap ter harte en alles zal ten gunste van jou veranderen. Dus eigenlijk is het ook een kaart van dat je weet dat je op de goede weg zit. Misschien weet je dat nog niet zo goed, maar dat je best wel op de goede weg zit, al moet je natuurlijk wel je eigen steentje bijdragen. Dat is natuurlijk ook wel logisch. Nou, dan hebben we nog 3 kaarten over, of nog 3 decks over. En mijn oog die gaat naar de wijsheid van het orakel van Colette Baron-Reid. Dus weer van Colette Baron-Reid. Dat is de tweede al. Nou, ook weer best wel veel kaarten, niet zoveel kaarten als eerst. Ze zijn best wel groot in het schudden, dat wel zo. Maar mocht je de kaarten gewoon kunnen schudden, dan is het natuurlijk altijd goed om te doen. Oh, dat valt wel in, hè. Ja, dat is makkelijk. Dat is tweesprong. Dus de kaart zegt eigenlijk dat jij, of degene over wie je de kaart legt, bezig is met een tweesprong te maken.
Een tweesprong. Kijk, een tweesprong. Ik zal even een paar kernwoorden voorlezen. Tijd om een besluit te nemen. Consequenties in overweging nemen. Als je iets gaat doen, aan je verplichtingen voldoen bij een keuze die moet worden gemaakt. Nou ja, er staat dus een wegsplitsing. Dus dan wordt je gevraagd een besluit te nemen. Kijk, dus een hele belangrijke keuze staat er ook. En dan heb je ook nog, zeg maar, je kan de keuze hebben als het een relatievraag is. Het een boodschap voor de relatie. Het kan ook een boodschap voor voorspoed zijn. Nou, de boodschap van voorspoed. Je bent op het punt van je reis aanbeland en nu moet je een keuze maken. En inherent aan deze keuze is de behoefte aan verandering, aan ontwikkeling en het verbeteren van je omstandigheden. Beperk dit tot het stellen van één vraag. Wie wil ik graag worden? Of waar kan ik in geloven om een rijk leven te leiden? Geef een eerlijk antwoord vanuit je hart. Dan kies je zonder moeite de weg die je moet nemen. Weet dat er overal om je heen overvloed is. Ervoor om dit te zien en dan zal het makkelijker zijn om je richting te bepalen. Want je intuïtie geeft je duidelijk aan en weet welke kant je op moet voor je welzijn. Kijk, nou, dat is ook eigenlijk wel weer dat je ook op een punt staat of je klant staat op een punt om te kiezen ergens voor. Dan kan je ook gewoon zeggen, je staat gewoon op een punt om te kiezen. Dan kan je gewoon tegen je klant zeggen en dan zal je klant heel vaak beamen. Dat klopt, ik sta inderdaad voor een keuze. Of ik weet niet wat ik moet doen, maar ik sta inderdaad voor een keuze. Nou, dat is dus hoe meer je zeg maar de kaart legt, ook al is die algemeen, hoe duidelijker het wordt en hoe dieper je ook in kan gaan over de situatie van de klant, waarin die of je vrienden of wat dan ook, de situatie waarin ze op dat moment zich begeven. Of het kan ook zijn dat je de kaart voor jezelf legt. Dus dan heb je eigenlijk al hele mooie kaarten gelegd van nou ja, oké, het is nog niet de tijd om te gaan oogsten, laat ik het zo zeggen, maar er wordt wel gezegd van ja, maar je kan al wel een beslissing gaan nemen. Het is nog wel dat je nog echt even moet wachten, maar die beslissing kan je alvast wel gaan nemen. Dat kan je alvast wel zeggen. En nou ja, ik heb nog 2 kaarten decks over. Je hebt je vorige levens. Zelfs daar kan je een kaart mee trekken als het gaat om een algemene vraag. Omdat ook heel vaak de beslissingen die je nu neemt of de beslissingen die je niet durft te nemen, heeft dan weer te maken met dingen uit het verleden of met trauma's uit het verleden. Dus als dit kaartendek, als je dat hebt en het komt naar voren, ja, dan kan je het beste nu een kaart uittrekken. Doe het gewoon. En denk niet van, nou ja, dat is raar, algemene reading en dan moet je een kaart uittrekken. Nee, dat is dan nodig omdat het echt resoneert met de vraag. En dit deck is van Doreen Virtue en Brian L. Weiss. Nou, je ziet het allemaal, vorige levens en dingen. Dan ga je ook weer gewoon met een blanco, zonder vraag, want ja, wat is nou eenmaal algemene reading? Geen vragen. Ga je ze schudden. Het beste dat er weer een kaart uitvalt. Als het niet zo is, dan ga je gewoon de kaarten neerleggen. En dan ga je even pakken wie weer resoneert met jouw vraag. Goed. Mannelijk en vrouwelijk. Nou, mannelijk en vrouwelijk. Je ziet het. Eigenlijk ook weer een soort dualiteit, als ik het zo zie. Ik zie geen nummer erop. Ik zie geen nummer. Dat is niet zo makkelijk. Ik zal even kijken. Er staan geen nummers op. Handig, maar niet uit. Gelukkig staat het wel op alfabet, dus daar zijn we dan wel weer blij mee. Deze kaart betekent dat je je meeste levens geleefd hebt met een ander geslacht dan wat je in dit leven belichaamt. Dus met andere woorden, als ik dan voor mezelf zou leggen, zou dit betekenen dat ik in mijn vorige levens meer een man was dan een vrouw. Niet gek als ik naar mezelf kijk, als ik eerlijk ben, want ik heb wel het idee dat dat zeker klopt.
Goed, je leeft bijvoorbeeld misschien nu als vrouw, terwijl je in de meeste vorige levens een man was. De kaart vraagt je om compassie met jezelf te hebben en erop te vertrouwen dat je ziel het beste doet wat je kunt. Denk eraan dat je ziel het resultaat is van al je ervaringen in het vorige leven. Nou, dus eigenlijk zegt het oké, je bent wel op de goede weg. Ja, wees ook alweer in dualiteit. Nu of geweest vroeger. Dat komt er dan een beetje uit. En dan heb je als laatste, blijft er over, nou, de Deal Recovery Expanded Lulleman. En dan ga je ook weer schudden. Of je legt ze allemaal weer neer. Dan kijk je of misschien komt er vanzelf een kaartje uit of niet. Of je blijft gewoon stilstaan met de kaart die je op dat moment nodig hebt. Je gaat er één kaart uitpakken. En dat is in dit geval het vosje. Nou goed, dan kan je dus natuurlijk, het is een algemene reading. Dan is het zo van, nou ja, heeft dit dan betrekking op werk? Hè? Meestal krijg je wel in je hoofd of het met werk te maken kan hebben. Het kan ook zijn dat er iemand in je omgeving is die gewoon niet helemaal kosher is. Waarvan je het niet verwacht, hè? Want het gaat om de vos. Dus het is echt wel stiekem. Je verwacht het niet. Dus dan is het een beetje uitkijken. Het kan natuurlijk ook op werk slaan. En dus het heeft ook te maken met deze kaarten die er omheen zijn. Van welke kant kan je gaan zoeken wat betreft werk of iets anders. En vaak zegt de klant op een gegeven moment van ja, klopt en dit en dat en het heeft te maken met werk of wat dan ook. Dus vaak is het ook natuurlijk dat de klant op een gegeven moment zelf zegt van ja, nou, daar heeft het mee te maken. Dus met deze 5 decks kun je eigenlijk al heel veel zeggen. En op een gegeven moment zal je ook merken dat je klant natuurlijk ook, of wie dan ook, je vriendin of wat dan ook zelf zal gaan zeggen van ja, nou ja, klopt, dat en dat en dat en dat. En dan kom je ook tot een gesprek samen en dan kom je ook tot oplossingen. En vaak krijg je dan zelf ook dingen door als je natuurlijk met de energie bezig bent wat betreft de ander. Eigenlijk heeft het echt wat te maken met het spirituele en ook heel erg met het hier en nu. Dat is wel het mooie van een algemene reading. Dat je echt van tevoren helemaal niet weet wat er gaat komen. Maar dat er dan echt een mooie boodschap voor je kan inzitten. En dan kan je dus eigenlijk ook nog zeggen van, nou weet je wat, als laatste doen we een kaart nog extra van een van deze 5. Die nog een extra boodschap kan geven. Om dat extra duwtje in je rug te krijgen. En dan kies je gewoon voor wat jij zelf de mooiste kaart vindt. Of waar je zelf je hart naar uitgaat. En dat is wijsheid van de orakel. Nou, voor een extra bonus is het altijd leuk dat je even extra aandacht aan de klant of aan wie dan ook schenkt. De onvoltooide symfonie, nummer 10. Even kijken wat dat betekent. Het orakel zegt, dit is het moment om alle losse eindjes aan elkaar te verbinden. Je hebt al meer in de kaarten net gehoord dat het echt is om alle stukjes nog even te verbinden voordat je echt aan de slag kan gaan. En dat zegt deze kaart eigenlijk ook weer. Er zal eerst een keuze gemaakt moeten worden, dat was een van die andere kaarten. Maar het zijn nog die laatste eindjes die moeten aan elkaar worden verbonden. Of een les bijna hebt geleerd. Of iets bijna onder de knie hebt. Het is belangrijk dat je beseft hoe ver je bent gekomen voordat je verder kunt gaan. Accepteer dit zonder voorwaarden. Kijk eens wat je al hebt, zodat je het een en ander emotioneel en fysiek kunt afsluiten en je het antwoord vindt dat je zoekt. Je kunt niet verder gaan als je de dingen niet hebt afgerond. Dus zeg echt, rond het af, lichamelijk, geestelijk, karma's, trauma's. Los het echt af. Dat is heel belangrijk. Je kunt niet verder gaan als je de dingen niet hebt afgerond. Denk nog eens na over wat er is gebeurd, zodat de symfonie uiteindelijk in goede harmonie kan eindigen. Nou, super mooi. Dus het eigenlijk zegt, al deze kaarten zeggen bij elkaar dat je ook best wel even wat denkwerk moet verrichten. Dat je dingen echt gaat afsluiten, dingen die misschien helemaal niet goed voor je zijn. Dus even natuurlijk een voorbeeld
algemene reading, hè, hoe je de algemene reading kan doen. Dus het zegt eigenlijk wel van, nou ja, ga die laatste eindje nog even aan elkaar knopen. Het is nog niet dat je echt een nieuw begin hebt, want het zegt echt allemaal, je moet even pas op die plaats maken. Er komt een nieuw begin voor je aan, die is er absoluut. Maar neem daarbij wel de beste, dat je de beste beslissingen neemt, zegt het ook heel belangrijk. Maar dan komt er echt een nieuw begin voor je aan. Daar mag je ook in geloven. Alleen, het is nog even de boel nog even opruimen. Ja, dat kan je dus ook makkelijk tegen je klant zeggen. En zo zie je maar dat je met nu 6 kaartjes eigenlijk al heel veel te weten komt over degene over wie je een kaart legt. Dit is de algemene reading. Nou, mochten daar nog specifieke vragen over zijn, natuurlijk niet over je eigen readings, hè, dat weet je, daar zijn Facebookgroepen voor. Maar wie weet heb jij wel, dat je dacht van ja, dat je denkt oké, ik doe altijd dat en dat met een algemene reading. Hoe kijk jij daar tegenaan? En kan ik daar antwoord op geven? Hele fijne dag en tot de volgende video waar ik het ga hebben over toekomstreadingen.